Ik heb voor jou een paar stellingen met telkens twee mogelijkheden. En het is aan jou om één uit de twee uit te pikken die volgens jou past bij een perfecte The Band-lid. Moet hij intelligent zijn of gevoel voor humor hebben? Ik mag niet zeggen allebei. Gewoon. Ja, allebei echt, ja. Vind ik heel belangrijk, want zonder humor kan ik ook niet verder. Lelijke kledingstijl of altijd vettig haar? Oei, dan eerder een lelijke kledingstijl, want daar is een stylist voor. Wow, geen een van de twee. Maar altijd vettig haar kun je nog camoufleren met een klaksken of zo, hè? Geen vettig haar. Daar ben ik geen fan van. Maar in de tijden van vandaag, in de muziekbusiness, is dat soms heel cool om vettig haar te hebben, hè? Ah! Oh, dan liever een lelijke kledingstijl. Ja. Als je op het podium staat, hoef je niet te ruiken. Maar een lelijke kledingstijl ga je wel zien op het podium. Dus ik denk dat, dat je er gewoon wel goed moet uitzien en dan maar vettig haar. Ik heb nu ook vet haar, maar dat is door de wax. Een affaire met een fan of een affaire met iemand van de crew? Een affaire met een fan is altijd moeilijk. Dat is regel nummer 1, zeggen ze, dat je dat niet mag doen. Maar ik probeer dat ook niet te doen. Met de crew, ja, dat probeer ik ook niet te doen. Maar ja, op een bepaald moment moet je wel... Nee, sorry. Ik denk een affaire met iemand van de entourage, want dat kan nog tof zijn on tour. Hoewel, als dat dan gedaan is, is dat ook moeilijk misschien. Een affaire hebben met iemand van de crew. Ja, ja. Maar een affaire, dat is al zo erg. Nee, geen van de twee. Geen affaire, nee, nee. En wat gaan we kijken vrijdag 17 februari? Kijken we naar The Band op VTM of kijken we naar de herhaling van Temptation Island op 5? We kijken natuurlijk naar The Band, want iedereen kijkt naar Temptation Island, dus niemand hoeft die herhaling nog te zien. Temptation Island, de herhaling, heb je normaal al gezien een donderdag. Hè? Dus je kijkt gewoon vrijdag 17 februari naar VTM. Want daar komt er ook wel wat lekkere binkje in. En een paar heel schoon madammen ook.